Goedemiddag mensen, alle weer welkom op het derde dag van het programma van Omroep Friesland, Doggert voor dien dorp. We gaan hier het thema jeugd en jongeren. Hangjongeren, basisschooljeugd, clubjeugd en een heuse rapper zullen de revue passeren jongens. Wij gaan over naar de basisschoolleerlingen. Goedemiddag. Sam, Nienke, Franny en Jelle Pieter. Wij zullen even wat vragen aan je stellen. Ik begin met Sam. Sam, jij bent liefhebber van hip-hop. En waarom vind je hip-hop mooi? Ik vind die trucjes altijd heel leuk. Die trucjes die hebben u het meest. En kun je daar wat over vertellen of kun je dat even demonstreren, die trucjes? Ik kan het wel demonstreren. Doe jou eens nou een heuse demonstratie even. Nou, dat zullen je thuis van de televisie prachtig mooi vinden. En hier ook denk ik. Nou, ga maar los. Mensen, een demonstratie van Sam. Hip-hop. Ja. Applaus, mensen. Applaus, geweldig, Sam. Geweldig. Dan gaan we over naar Nienke. Nienke Bilker. Die naam komt me net helemaal onbekend voor. Maar ik daar vraag je, hast du ook een droom? Jazeker. Mijn droom voor Hovet is dat we een zwembad krijgen. Alleen als er net geen ruimte voor is, dan wil ik wel graag een stroom bij de pier. Dat ik dan iets kwalen waar je lekker heen kan. Prachtig mooi. Nou, ik denk dat dat wel werkelijkheid wordt. Want we hebben van de week al vaker het over een stroom bij de pier gehad. Ik denk het wel. We gaan nu naar Franny. Franny is een echte fan van Michael Jackson. Ja. Nou, ik denk net dat we uitlezen hoe we waar Michael Jackson weer. Daar kun je toch heel veel wat over vertellen, Franny. Ja, ik vind Michael Jackson persoonlijk echt heel bijzonder. Hij had ook een heleboel die voor de eer met band. En hij is onstage heel anders als wanneer hij gewoon Michael is. En dat is voor mij heel bijzonder. Oké. En zijn muziek vind ik ook heel mooi. Ja. De meeste muziek van hem die had echt een boodschap. En dat is heel mooi. Oké. Maar vinden ze daar wel eens stom als een derde popster, als daar zo vijf van ben? Ja, want eigenlijk weet ik zelf niet eens waar Michael Jackson wie fascineerde. Dat is eigenlijk wel heel grappig. En, nou, en sommige meisjes die zeiden, nou, waarom best wel fan van Michael Jackson? Die shit er ons net uit. Die had zijn hele noos verbouwd. Ja, nou, dat is ik wie, dat jou ik daar. En daar loopt die helemaal niks van op. Nee. Dan gaan we over naar Jelle Pieter. Jelle Pieter is de hutfietser in dit gezelschap. Kun je daar ook wat over vertellen, Jelle Pieter? Hoe ben je daar gekomen om hutfietser als hobbyjongen te nemen? Nou, ik was een keer met mijn heid op vakantie in Duitsland bij de Moezel. Met de fiets en dat vond ik wel heel leuk. Dan zie ik met mijn heid een racefiets omgeskapt. En zo sta ik een beetje begonnen. Oké, en ik ga hier, toen eerst mijn heid op vakantie, zei je het nou correct? Ja. En toen had je ook een stukje van de Vuelta rijden, hè? Ja, de Iepening. De Iepening daarvan. Ja, bij Aasten op het TT-circuit. Oké. Had je ook een racefiets meegenomen? Kan ik even het materiaal zien? Ja, die racefiets die zit erachter. Oh, die staat daarachter. Mooi. Bedankt Jelle Pieter. Dan gaan we nu over naar de rest van de schooljeugd. Ze hebben verzocht om een interview aan een presentator aannemen te maken. Nou, daar ga ik in tast in. Dan hebben we hier Marianne. En hier zit Lisa en daar zit Yvonne. Marianne, wat was de presentator vragen voor jullie? Wij gaan al een plakje vrij op school als masters. Om jou dat wel leuk vinden als jou dat doen. Ik het nog een keer herhalen, want ik had het net helemaal goed verstaan. Nou, wij gaan al een plakje vrij als master bij ons op school. Om jou dat wat leuk liedje. Ja, dat lijkt mij heel leuk. Dat wil ik best doen. Want ik ga 30 jaar op de school werken als conciërge. En ik mag graag Fries lesje aan en vertellen en mopjes en zo wat heen. Zeg maar in het hoofd van je school dat ik graag bij hem komen wil te lesje aan. Oké? En Lisa, wat was nou aan de presentator vragen?
Als je een baan aan wordt bij Omroep Friesland, wat doe je dan? Nou, ik denk naar deze eerste dagen dat ik hem voort aanneem. Want ik kan je nog een prottel leren van deze mensen van Omroep Friesland. En het lijkt mij prachtig mooi. En Yvonne, Wat wie jouw grootste blunder? mijn grootste blunder? Mijn grootste blunder was ooit mijn eerste auto. Dat was een Fiat 600. En mijn heid zei van net aan, maar dat shirt er net uit, maar ik had al stiekem dingen. En de eerste keer doe ik hem thuis hier. Zoek een motorkapje op, doe aan hem stiert met de motorkapje nog aan. En de dwarren van de auto weer helemaal dichtplakt met krantenpapier. En de man die er mij verkocht had, die wint het je nu nog in Holwert. Ik ga hem net in het publiek, jongen. Maar als je zei, kom je er even en je kan het bij gaan. Zo, wij gaan er nou weer over. Nee, Ariette, de kok, van Joert, Ariette, het wordt dus ondij. Nou, ik ben al hartstikke blij dat de zinnen erbij is. Marco Roest van de Waard van ten Aardbolkom. Gelukkig de zinnen erbij. Het is thema jeugd. Wat de hast voor de jeugd, Joert? Ja, dit maatje hier een hartstikke leuk kinderfeestje van. Ik maatje kibbeling op mijn manier. Een lekkere kipnugget, appelmoes, een beetje stoere appelmoes zeg ik. Reageerbuisje, er komt nog een schuim van appel bovenop. Ik maatje een lekkere smoothie van ananas. Nou, en nog vol meer lekkere dingen. Het ziet er zaggeweldig uit. Ik denk dat het haastelijk, maar wij ben wezen was Tino, denk ik. Want er was vast heel wat lekkers van proberen. Ik zal eens even zien wat in u spookt. In en weer Bisto. Ik ben op weg naar de hangjongeren van Holwert, Ariette. Hier ben ik bij de hangjongeren van Holwert. Dit is een ploeg vette, coole, sterke, stoere boys. Jongens, ik ga enige vragen van je. Ik ga de eerste vraag van Kers. Kisto een woordspel. Want je bent wel stevig en stoer en zo wat hè. Maar ik wil ook wel eens weten dat je nog een beetje intelligent bent. En dat kan je hem nou bewijzen vanmiddag. Kisto van mij spellen. Criminaliteitscijfers. In Fries? Ja, in Fries, graag. Ja. Oh, K-R-I-M-A-L-I. Nee, wacht even, ben ik? Ik ben kwijt. Nou, ik wil net dat het de intelligentste van stijl is. Ik ben nu naar Daniel. Ik denk net. Daniel, Kisto van mij spellen. Hangjongerenproblematiek. H-A-N-G-J-O-N-G-E-R-E-N. Melvin, Ja. ik weet het wel. Kisto van mij spellen. Kninsjedagen kalender. Hoeveel? Kninsjedagen kalender. Hoeveel knin bent dan? Ja, toch maar. Nee, dat lukt me niet. Pas. Nou lijkt het mij de intelligentste van Steltro. Ja, volgens mij ook. Ja, dank wel. Marco, Kisto van mij spellen. Parachutecrash. Begint bij een P. P. Parachutecrash. Jan Willem, Sniepelkoeken receptenboek. Hoe? Siepelkoeken receptenboek. S-I-E-P-E-L-K-O-E-K-E-N. Jongens, wij zijn aan het eind van deze bijdrage. Dat had net zo'n bijste indruk, jong, van de media. Door een keer krijg ik nog eens een kans. Dankjewel, jongens. Graag gedaan. Wij gaan nu over naar het verste onderdeel van deze media. En dat is het filmpje van de dag. Goedemiddag alweer en welkom bij Undercover in Holwert. Joet onderzoekje wij de zaak van de Soere Stam. Zo'n paar weken begint haar BM er steeds minder uit te zien. Een paar weken verliezen stiet deze BM er nog prachtig en volgroene bladjes bij. Maar nu zitten er wat zuiterig bij en zit er geen leven meer in. De Holwerters binnen verslag. Wij zouden dit onlezen kennen.
Om na te gaan wat het doet met de mensen in het dorp, vragen wij om een paar reacties. Het is gewoon net de leeuwen dat zo'n hier in Holwert gebeurt. Hoe kun je ook nou? Wat is er aan de hand? Nou, ik vind het verschrikkelijk dat ze die BMD maatje. Wij zijn blij dat we BM meer hebben. Het is net leeuwen dat zo'n hier gebeurt. Schandalig. Verrek mij die hard BM nou. Ja, skip voor mij de BM in. Om te zien wat er precies aan de hand is, staan we hier met de BM-fluisteraar van Iltjeborden. Ik ben ze met bodem aan de zieken bezig en daaruit dacht nou al blikken dat de groen echt 4 om de BM hen goed zoer is. Het lijkt erop dat de BM weer vergiftigen worden. Eén ding is zeker, er zit een vreemd luchtje aan deze zaak. Ik besloot undercover te gaan en bleef correct zo lang in mijn tent zitten dat ik de dader in heegstijl persoon aantref. We zitten hier nu al 4 uren en we hebben geen verdachte denks, jongen. Zusje, daar komt hier aan. En nu krijgen we een spetterend optreden van de clubjeugd van Holwert. Deze groep die is al 3 keer kampioen van de Friese playback-shows geweest. Graag je aandacht van de clubjeugd bij het nummer van Pink, Raise Your Glass. Right, turn off the lights, we gonna lose our minds tonight. What's the dealio? I love when it's all too much. 5 a.m. turn the radio up. Where's the rock and roll? Party crasher, penny snatcher. Call me up if you a gangster. Don't be fancy, just get dancy. Why so serious? So raise your glass if you are wrong in all the right ways. All my underdogs, we will never be anything but loud and nitty gritty, dirty little freaks. Won't you come on and raise your glass? Just come on and raise your glass. Slam, slam, oh hot damn, what party don't you understand? Wish you just freak out. Can't stop coming in hot. I should be locked up right on the spot. It's so on right now. Party crasher, penny snatcher. Call me up if you a gangster. Don't be fancy, just get dancy. Why so serious? So raise your glass if you are wrong in all the right ways. All my underdogs, we will never be anything but loud and nitty gritty, dirty little freaks. Won't you come on and raise your glass? Just come on and raise your glass. Won't you come on and raise your glass? Just come on and raise your glass. Oh shit, my glass is empty. That sucks. So if you're too school for cool and you're treated like a fool, you can choose to let it go. We can
Het is weer tijd voor de kronen. En wat hebben jullie in de kronen? Een setje. Het ben Nienke Wijma en Tjitse de Haan. Nou, dat vind ik het wel heel komisch, zo. Zit je hem lekker? Nou, ik wil een bolkom in de kronen, misschien bij je als setje hier in Holwert. Waarom ben je hem eigenlijk hier in Holwert? Nou, wij wonen beide in Holwert en sinds een maand wonen we samen hier in Holwert. En je hebt echt ervoor gekozen om in Holwert wonen te blijven vanwege werkzaamheden, of wat is de reden? Nou, beide komen natuurlijk uit Holwert en ja, we werken beide in de buurt, dus makkelijk en onze hele sociale leven speelt zich eigenlijk ook in het dorp af. Dus alles is dicht bij het huis nou, daar hebben we weinig moeite van. En heb je het idee dat te volle winningen, of te weinig winningen eigenlijk te hier zijn voor jongelui? Ja, wij hebben zelf ook ons koffies kunnen zien en dat is op zich wel jammer, want wij jaren wel van hele proten van ons leeftijd die al graag in Holwert bijen blijven willen en die al hier op ziek binnen. Maar ja, er zijn heel weinig huurhuizen. Dus ja, dan, als er echt heel weinig is, dan binnen er natuurlijk ook gewoon niet voortlopen. En dat is wel heel jammer. Nou, dat is iets voor de gemeente om inderdaad wat te united dingen voor de woningbouwvereniging, om je toch eens wat meer huizen voor de jeugd te huur te zetten, zeg maar. Nou, we zitten eigenlijk een beetje in het teken van de jeugd. Zit je zelf nog in een opleiding of hoe zit dat? Ja, ik doe de opleiding maatschappelijk werk en dienstverlening. Ik ben altijd goed, is een maand klaar. Dus nou ja, dan ben ik druk op ziek naar werk nou. Nou, bij deze. En dood zit ze? Ja, ik werk hier 40 uur in de week in Dokkum en daarnaast val ik zelf naar een thuisstudie in mijn eigen uren. Heb je nog een droom voor Holwert? Wel? Nou, echt een droom voor het dorp. Ik zou zo gauw even niks weten, maar als ik dan op een korte termijn zit, dan hoop ik wel dat het in je feest dat we dit hier met z'n allen, dat even een succes worden kan. Dat we zien dat we met Holwert met z'n allen in een mooi dorp zijn en dat de komende jaren zit terug en dat we van 12 feesten aan hebben. Het applaus is wel duidelijk. Ontzettend bedankt voor je bijdrage in de kronen. We zullen eens even zien wat de kokmaker had voor de jeugd van deze middag. Staan ik zin in een hapkop? Ja, dacht ik al, hè? Nou, we zullen eens even zien. Oh, wat ziet dat er lekker uit. Nou ben ik bij je, eventjes. Mooi het? Vertel eens even, wat zit je nou even lekkers? Oh. Nou, hier heb ik een smoothie van ananas met 7-Up of Sprite. Een beetje oranje erbovenop voor de leukigheid. Kippennuggets, huisgemaakte frietjes, appelmoes in het reageerbuisje met wat appelschuim en een kibbeling. Nou, dat heb ik maken dus. Hast u ook vaak zo denkt altijd aan mensen bij bij komen te eten bij je? Meestal is het toch wel een restaurant dat vaak volwassenen eigenlijk eten. Maar altijd dan bij die komen te eten, dan eten die dan alle gerechten wel mee? Meestal, ik neem aan, ik ben creatief genoeg om me aan te passen op bepaalde wensen van de gasten. Dus hartstikke goed. Zou je zorgen, dan lukt me dat wel. Heel goed. En waar ben je? Ik ben hier. Ik zal een paar vragen stellen aan de rapper van deze dag, dat is Egon Engelhard. Egon, rappen. Hoe is dat ontstaan als muzieksoort? Kun je daar wat van vertellen? Dat is in Amerika is dat ontstaan door het combineren van de Jamaicaanse dubdrums met de soulmuziek van de jaren 80. Oké. En dat is echt een muzieksoort die wel bloot? Ja. Die zit net bij voor? Nee, dat klopt. Oké. Het volgende nummer is nou rappen in het Fries. Klopt. Mensen thuis en hier op locatie, we zijn weer aan het eind komen van onze uitsturing. Wij hopen je mooie wetten zitten. Dat de kille dieken rennen via de Friese bouwkien. Dat bij ons de wierde kiemen, jongens het lucht van het eiland slacht, leidt het loon van bouw en grijden in de kleren winternacht. Hoort het toe, schorres via de velden oor, trouwe wachten van de kwaai, weer bestuurt mijn tegenrij, sprak ik heel de brood en koor, het loopt naar
het door. Dat ik mij mijn bottesmaten, leren jonkheidsdagen hier. Dat ik lipte, vocht en struinde, simmerdij in Keerslon stier. Dat de skeer van warbermeesten, rjocht en vrijdom heeste zet. Lijkt het lotslon van mijn dromen, dat nee, dat verjit ik net. Hou het door, schaf is vier de vleugelen oor. Trouwe wachten van de klei, meer bestuurt niet in zijn lei. Zwalk ik heel de wat en koor, het loopt naar die Robert de Toer. Dat de oude hoezentropje om het grieze godsgebouw. Stenen, sarkje, zwaaien sissen, als er een tek